overheid heeft over de jaren 2010 tot en met 2015 ongeveer 720 miljoen gulden aan subsidies verstrekt. Deze subsidies behoorden conform de subsidieverordening 2007 op basis van een subsidiebeleid te zijn verleend. Dit is echter niet het geval. De overheid heeft geen subsidiebeleid geformuleerd. Van het totaal verleende subsidiebedrag van 720 miljoen gulden is 65%, 470 miljoen gulden, onrechtmatig verstrekt. Bovendien heeft de overheid in de meerderheid van de gevallen geen verantwoording opgeëist van de gesubsidieerde instellingen. Hierdoor kan de overheid niet controleren of deze instellingen de prestaties hebben geregeld die afgesproken waren. Wil jij weten wat de overheid hieraan kan doen? Lees verder in ons onderzoek.